Het is het ziekjen. Een onwis taasten en treedje in het longen achter de crisis. Nije paden. Waar lezen ze? Hoe rennen ze? Het viel wif. Zoen of ziek, bliermoedig of met pien in het lief, we matten vooruit. Waar wies de woi? Waar het de ideeën? Waar de moed? Waar vindt de wudden? Waar de dream? 2010 leert een compleet volk in Noord hem inspireren door een profeet die de mensen een perspectief beheert met een imposante bergreden. Hij toonde mooie viergezichten voor het volk, maar spreek er ik persoonlijk aan op eigen gedrag. Want die twee, leeuw het of net, hebben maar elkaar te maken. Nee, dit programma is geen Looking for a Leader en geen Show Me Heaven. Het is een ziekje, maar een paar taastende mensen loert op nadenken en dromen van nieuwe paden in het longen van morgen. In een soort van paradijselijke omgeving zitten we hier, hè? Jongen, jongen. Welkom in de Tjummerpolder. Ja, doen we het zo? Ja, ik denk het wel, hè? Oké, goed. Ja. Lieve mensen, Aristoteles stelde ooit dat we in ons leven een middenweg moeten bewandelen. Het pad van dapperheid tussen lafheid en overmoed in. We zijn laf als we vasthouden aan dat wat we hebben en geen interesse tonen voor dat wat zich voltrekt in onze omgeving. Van overmoed is sprake als we ons onnadenkend in het ongewisse storten. De dapperheid, de moed, die zit daartussenin. Als de vraag zo complex is dat er zuiver geen grip op te krijgen is en de toekomst onwis wordt, wat kennen we dan nog? Civiel ingenieur Govert Geldof schreeuwde boeken oer en had als je leven lang een missie. Omjermie die complexiteit, accepteer de onwisses en stel die betrouwen in het vakmanschap. Dit is het Tjummerpolder. Dit is de Tjummerpolder, ja, de oudste polder van de wereld. Ja, weinig mensen weten dat, te weinig eigenlijk. Ja. En hoe weten we dat dit de oudste polder... Nou, het was een polder voordat het woord polder bestond. Dus ja? het tijdstip is er niet, maar het is heel geleidelijk ontstaan. Het is in eerste instantie de monniken en daarna de boeren. Ja. En die hebben dijkjes gemaakt naast de terpen. Ja. Elke keer als er water kwam, dachten ze, als we hier nou een dijkje maken. En zo is het een beetje gegaan. Maar ze wilden ook, en dat was heel belangrijk, de voedingsstoffen uit de zee wilden ze voor het land hebben. Ze ontdekten dus dat contact met tussen zoet en zout water, dat je dan een filmpje krijgt over het land, waardoor het zoute water niet kan indringen. Bovendien, in het najaar zetten ze de sluis dicht, de Siel, waardoor het zich, al dat zoetwater bewaard bleef. Dus ze deden, en dat is echt voor deze tijd heel belangrijk, ze deden aan zoetwatermanagement. Ze wilden die zoetwaterbel, die wilden ze zo dik mogelijk houden. Dus als je in die tijd 2 maanden geen regen had, ja, dan kon dat nog wel wat hebben. Dan hadden ze nog steeds een goede oogst. We zitten midden in die droogte en midden in die discussie. Ja. En jij komt hier met een verhaal van meer dan 1000 jaar oud. Ja, ja. Wat eigenlijk onze oplossing misschien wel nu wel weer kan zijn. Ja, ik ben ook in Iran geweest. Ik heb daar studie kunnen maken van het watersysteem. Ja. Daar was de oplossing ook, ga weer terug naar je oude cultuur. En combineer de moderne techniek met die wijsheid die je als cultuur hebt opgebouwd. Dat geldt hier ook. Leer van hoe ze het vroeger deden, hoe slim. Was echt wijs. Ja. En combineer dat met moderne techniek. Je moet niet terug naar de middeleeuwen. Nee, probeer dat moderne en die cultuuraspecten met elkaar te verbinden. Zullen we dan binnen? Ja. Hé, rare mensen, hè? Ja.
Hello there. This is your ancestor speaking. Your predecessor from the 21st century. When you emerged repressing me, remember? That was us. The Homo economicus. Don't walk away. Please stay. Please listen to what I have to say. I know I'm out of favor, out of date. You hate me probably, and it's too late to change my fate. But please, 2 minutes for your ancestor. Je zullen maar podiumartiest wezen. Je lezen krijgt de laatste hoorn aan een nieuwe voorstelling. Blond. Een verhaal over een vrouw die een uitwijs ziet uit de vrouw van materialisme en beton. Een verhaal dus dat nou eruit moet. Krijgt nou het theaterdwarm dicht binnen. Ik heb op een gegeven moment in Mongolië geweest, bij een nomadenfamilie in tijd leeft. En daar ging mij echt de skelm van de eer gezet in hoe wij dus in het westen, mooie omjouwing, dwaalden binnen. En hoe dat daar nog gebeurde op een hele oren, respectvolle, gelijkwaardige manier. En dan ben ik echt shocked van jemig, hoe kunnen wij Safir daar bij wij geweest. Dat wij die connectie, maar al het oren om zitten en met me vielen. En zo'n die tijd gaat het voor mij daarover. So here I am. This is your ancestor speaking, your predecessor from the 21st century. You're blaming me for spreading myself endlessly around the globe, exploiting nature, leaving no hope for a future, driving the earth to the verge of exhaustion, draining her to the bone like a virus in fact, doing what it loves the most. Hoe groter de onzekerheden zijn, hoe nadrukkelijker we moeten focussen op de praktijk. Want vooral door te doen, leren we. Laten we daarom het begrip vakmanschap nieuwe glans geven. Een goede boer is een vakman of een vakvrouw. Een goede verpleger is een vakman of een vakvrouw. Een goede bestuurder is een vakman of een vakvrouw. Ze leveren de creativiteit voor het verzetten van bakens, wat nodig is in deze onzekere tijd. Eigenlijk zit er een heel simpel principe achter. Als iets complex is, behandel het dan ook als complex. Dat is het. Je kunt dus heel veel voor elkaar krijgen als je complexiteit begrijpt. Spinoza zei dat al, van als je heel bescheiden bent, kun je grote dingen veroorzaken. Dus juist in onze bescheidenheid ten opzichte van die complexiteit, door daar respect voor te hebben, niet te denken, oh, dat matsen we wel even, hè? Nee, door te accepteren dat de wereld complex is, sociaal systeem, de natuur, dat het allemaal met elkaar verweven is. Als we daarvan kunnen genieten, de schoonheid ervan kunnen inzien, dan snappen we ook wel dat we hier en daar wat moeten snoeien, hier wat moeten bijzetten. Het is net als met tuinieren. Je kunt zeggen van, ik wil een plan hebben als tuin en dat dwing ik af. Dus hier moeten de margrieten, daar moeten de rozen. En als het stiekem daar een roos komt, snel wegknippen. Je kunt ook een tuin laten verwilderen, dan wordt het chaos. De complexiteit zit daartussenin. Dus je kijkt wat er opkomt, snoeit wat je niet wil hebben. Maar er kunnen ook heel verrassende soorten komen. Nou, dat is ook in deze tuin zo. Uit zichzelf komen hier soorten, die hadden we nooit gepland. Nou, misschien wel interessant om te laten gaan. En zo speel je met de omgeving en krijg je er ook plezier in. Want elke dag is anders. En dat kenmerkt ook het vakmanschap. En dat is echt mijn missie. Ik wil het vakmanschap weer redden. Punt is evenwel, vakmanschap gedijt in vertrouwen. We zullen het dus moeten bevrijden uit de verstikkende wirwar van normen, regels, protocollen en procedures, voortkomend uit vele modellen en concepten. Het schenken van vertrouwen vraagt om moed, de durf om los te laten. Dat zijn we kwijtgeraakt, dat hebben we verspeeld, die ruimte of dat vertrouwen. Ja, die ruimte die zijn wij nu helemaal aan het dichttimmeren. Dus het kenmerk van de vakman of de vakvrouw is dat hij met beide voeten op de grond staat. En dat is het punt wat ik ook probeer te maken. Hoe hoger de complexiteit, hoe dichter je op de praktijk moet zitten. De neiging is juist, we doen een stap achteruit en we gaan met allemaal modellen en met rekenexercities en statistiek gaan we bepalen van hoe gaan we dit aanpakken.
En dan verzinnen we wat en dat noemen we dan een concept. En dat concept gaan we dan uitrollen, dat is zo'n managementterm, over de wereld. En dan gaat alles goed. Maar juist op het moment dat je zegt, hey, het is complex, dan moet je juist heel dicht op de praktijk gaan zitten. En dan ga je kijken om je heen. Wat gebeurt hier? Wat is hier aan de hand? Wat vinden de mensen ervan? Wat zien we gebeuren? Wat zien we niet gebeuren? En dat vereist een bepaalde bescheidenheid. Dat woord, dat is belangrijk dat we dat oppikken. Want dan ontstaat er een soort respect ten opzichte van elkaar of ten opzichte van de natuur. Dat is eigenlijk het doorgeven van onderliggende, onbewuste kennis. Ja, de Engelsen noemen dat tacit knowledge, hè? De ervaringskennis. De kennis die je niet onder woorden kunt brengen. Die kunnen we wel in de vorm van verhalen, liefst op locatie, aan elkaar doorvertellen. Het zit hem in een besef, denk ik, van, dat is, weten we al lang, het klinkt als een cliché, maar het besef van het onderdeel wezen van een heel groot geheel, wat alles in elkaar verbonden is. En wat dus alles wat wij doen in gevolgen had voor iets oors. En dat je dus dat schakeltje binnen in het hele grote, dat ben wij op hier voor manier kwijtrekken along the way. Dus ik snap wel dat je op een gegeven moment het van jezelf heel te comfortabeler maakt willen in het leven. Dat het, ik heb in 2007 en Jochen in Mongolië geweest. En goed zeiden ze dan de dingen om hen heen te joggen. Daarin is een stien of een rivier net minder als een mens. Dat is gelijkwaardig. Die hebben alweer een soort energie, een geest of een ziel, hoe het ik maar nemen worst. En dat doet er alweer daar. Dat heeft alweer een verhaal. En dat hier we net hoeven te verliezen, denk ik dan. Dat vind ik heel interessant als soms juist bepaalde culturen, zoals de Indianen of de Aboriginals, dat dingen als bezit net bestaan. Nee. Dus dat ik net met hun, dat ik net in begriep is, dat wij het onbegrijpelijk vinden. Dat zij ergens, ja, en zij vanuit us van hoe saai is het van daar, want het is toch van hemzelf. Ja. De groen is toch van hemzelf. Hoe saai, wij vinden het volslagen normaal dat we overal een hek omheen zetten. En dat voel ik in Mongolië. We lieten de stad uit het loon in en hè, er ben geen hekken. Dus je doet al kuddes erin. We hebben de hekken. En denk je, maar toekoek. Ik ben dus zelf echt helemaal geprogrammeerd als een westerling. Dat het eerste is wat die opvalt. To multiply and multiply, completely undermining its host. And you're right, in a way. Looking back, I admit that we did, but we weren't aware that we were doing good. Economic growth for all of you. Comfort and convenience, life is so much easier than it has ever been before. You have to give me that. Dat zie ik heel erg de vraag onder wat zijn wij het nu? Bands. Voor 100 of 200 jaar. Ja. En ik vind het eigenlijk al moeilijk, wat is ik in ben. Snap je? Hoe we er nou voor staan en de dingen van je weten die nog. Uit een soort van schaamte of schuldgevoel? Nee, meer iets zwarig. Ja, dat merk ik. En dat vind ik heel moeilijk. Ik wil een gesprek op je van hoe het is zo complex en omvangrijk. En ik vind het emotioneel, want wat ik dus heel erg vind, is dat ik eigenlijk net van mijn gevoel net hoop je mooi aan ken. Dat het wel goed komt om je benen. En dat rekt het me al, hè?
Maar denk je dat echt? Nou, ik denk, ja, in hoe we adviseren, hoe we de dingen doen, hoe we die verbinding ergens volledig kwijtrekken binnen en hoe we adviseren nou de mechanismes, hoe wij reageren op nieuwe inzichten en op verhoringen. En dat we eigenlijk continu alles voortschouwen en vooruitschouwen. En ik als gewoon naar de geschiedenis, juist hoe wij iets dingen dienen hebben, hoe we reageerd hebben. Dan zoek ik nou een toneelstuk spelen. Want ik zit zo van, ja, maar of het nog dit doen of dat van me kon krijgen, dan komt het goed. Zit er net een liedskierke in van, maar misschien worden we staren gewoon eens toch meer bewust. Misschien krijgen we toch ja, maar staren staren gewoon, denk ik wel. Ja. Maar ik denk net dat het op tijd is. Te let. Van wat er al hier rondkomt. Ja. En dat vind ik wel heel heftig. Exit. Homo economicus. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see. Naast veel ellende levert de coronacrisis alsnog een rijke oogst op als we vanaf nu dichter bij onszelf blijven en ons handelen daarop baseren. Wat in onszelf schuilt, brengen we zo tot leven. Dat vraagt om moed. Schrijf een gedicht, ontwerp een stoel, kom op voor anderen of start het bedrijf dat u altijd al had willen starten. Juist dan draagt u bij aan een duurzame ontwikkeling. Waarom? Omdat mensen die handelen overeenkomstig wie ze zijn, veel onzekerheid aan kunnen en dus stappen durven nemen in de richting van duurzaamheid. Acteren, het ophouden van schone schijn, slurpt kostbare energie op. Ik probeer het even te koppelen aan het idee dat er misschien nu wel grote vernieuwing en verandering nodig is. Misschien wel juist om die wereld te redden, maar dat vereist toch ook een groot ambitieniveau en dus ook juist geen bescheidenheid. Nou, ambitie is goed. Alleen je moet niet de illusie hebben dat we dat kunnen organiseren. Je moet dat laten ontstaan. En dat proces van laten ontstaan, dat vraagt een bescheiden houding. Dus, maar ambitie is nodig, daar ben ik helemaal mee eens. Maar dat grote plan, wat we gaan maken, we maken een masterplan voor de toekomst. En dan gaan we het helemaal uitwerken en dan gaan we het tonen aan het volk. En dan zegt het volk van, jeetje, wat goed van jullie bedacht, laten we dat doen. Nou, als je dat denkt, ja, dan is dat echt wel een illusie. En heel veel waanzin komt voort uit het feit dat we dat wel denken. En die complexiteit, de werkelijkheid, de praktijk, die raakt buiten beeld. Nou, wat ik hoop, dat wij na die coronacrisis, corona zal wel blijven, maar de crisis waar we nu in zitten, dat we meer oog krijgen voor de werkelijkheid, voor de praktijk, voor de complexiteit. En dat we de illusie even links laten liggen, dat we met regels, procedures en protocollen alles kunnen regelen. Dat we generieke patronen hebben die zo goed doordacht zijn dat ze in alle gevallen helpen, zoals de 1,5 meter regel. Dat is zo goed doordacht, die 1,5 meter, dat in alle gevallen, tot aan een reanimatie van een hartpatiënt toe, werkt dat perfect. Dus dat gaan we in de wet verankeren. Nou, dat is niet slim. Een aantal gevallen is die 1,5 meter goed en een aantal gevallen absoluut niet. En dan moet je andere dingen hebben. Nou, en dat betekent dat je toch moet kijken naar de werkelijkheid. Wat is nou de werkelijkheid van een buschauffeur? Wat is nou de werkelijkheid van een taxichauffeur? Hoe werken mensen in een timmerbedrijf en in de zorg? We vernauwen onze blik en denken dat we daarmee rationeel bezig zijn. Dat is te gek, dat is waanzin. Op het moment dat je daadwerkelijk met z'n allen een crisis aan moet pakken, moet je juist je blik verbreden. En op het moment dat je een optimist bent en je zoekt de complexiteit op, dan heb je opeens heel veel mogelijkheden, dan heb je heel veel signalen. En daar probeer je de weg in te vinden. De keuze is aan u. Kiezen we voor laf of lef? Willen we ons vastklampen aan wat we hebben of durven we onszelf te zijn? Een dappere grondhouding vraagt weliswaar het een en ander van ons, maar wat is het u waard
om uw eigen kleinkinderen en achterkleinkinderen zonder schaamte recht in hun ogen te kunnen aankijken. Een groot ambitieniveau en dus ook juist geen bescheidenheid. En niet denken, In nou, complexe systemen verandert alles altijd, continu. Dus er zijn nu boeren aan het veranderen, er zijn nu boeren aan het nadenken, er zijn nu toeristen aan het nadenken, er zijn bestuurders aan het nadenken. Als die met elkaar in gesprek gaan, dan zal het hier wat gebeuren, daar wat gebeuren en uiteindelijk gaat het heel snel. Oké, nog één keer proberen. Even kijken. Even kijken. We hebben een jatter. The point I'm trying to make, we weren't fully awake. We didn't know the things you know. It seemed good to stick with growth. Climate change, we heard the words. But the words just didn't hurt. And it may sound absurd to you. But we loved our children too. Ik heb het idee dat vanuit dat lied juist zo wat de opening naar de hoop zocht. Ja, nou die zie ik natuurlijk. Die word ik helemaal net kwijt. Nee. Maar op dit moment, als me de vraag stelt van waar zit die hoop bijvoorbeeld, dan weet ik het even net. Dus inderdaad, in dat lied zie ik dat iepen te houden. En dat kist trouwens ik op verschillende manieren interpreteren. Want toen ik het schreeuwde, hoe wie dat van alsjeblieft voor jou is, wij wisten het ik net, dat vielde ik cynisch. Maar de kist het ik, gelukkig, als de tekst goed is, mij hem op verschillende manieren zien kennen. En ik hoop dat hij dus op mezelf zit en dat het op verschillende manieren zien kan. Maar die gevoel wie zien Maar, is van, ja. ze zei het van we wisten het beter, maar ze Ja. wist wel degelijk beter. Nou ja, ik was slappe had natuurlijk om van achteruit te zeggen, sorry, ja, we wisten het net, we zeggen het te let. Of het is gewoon net Kom maar leuk, door. we vonden het, nee, we wisten het wel. And you can laugh about it now, but remember it was how we managed to get out of poverty and wilderness. Don't call it pure silliness. So we aren't flawless, your great-grandparents, but you shouldn't lay it all on us. The Homo economicus. You say growth was my holy grail. Maar het viel net als een kooi best die zelf inzetten had van dit is mijn thema, maar Nee. daarmee sluit ik ook andere mogelijkheden uit. Nee, zo viel het Nee, net. En dat moet ik altijd, hier moet ik altijd wel adem in blowen daarbinnen, het moet iepen blowen. Maar dat is gewoon, ik heb namelijk bezocht, toen ik heb een over werkje ontplant, een voorstelling bezocht van tevoren, ken ik dat thema even aan de kant zet. Ik had er eigenlijk geen zin in, want het is ik zwier. Wat hast bezocht te doen? Ja, teksten over de vreugde van het leven en de mooie. En dat is er ik al gewoon, maar dat oren, ja, dat zou je niks maar uiteindelijk is het toch hoe best die leuk ommaken. En ik denk, ja, dan ken ik er net omheen. In de vorige voorstelling Wachter, die ging over de kunst van het wachten. Dat klinkt misschien heel abstract, maar daar is in het Taoïsme zo'n mooie uitspraak dat wij, hoe wij, dwaan, toch net dwaan. Daar stuit ik op en daar heb ik zelf een heel soort van leerd. Van dat je eigenlijk, het is zo wichtig in het reflecteren op wat je doet. Want dit programma gaat waar ben wij als mens, waarom doen we de dingen zat voor ze doen. Ik kom erachter dat we eigenlijk heel weinig reflecteren op wat we doen. Dus wij hebben altijd de neiging om te dwaan. Dat is een soort illusie van controle. Als je dingen doet, als je ingrijpen, bijsturen, dan doe je iets letterlijk en dat jouwt een goed gevoel. Vaak is het resultaat misschien wel volle beter als je even net doet. En ik denk dat daarin
misschien wel een sleutel leidt in wat wij nog eens... De problemen waar wij voor staan, misschien al, die zijn nogal groot. Super complex, heel omvangrijk, de hele wereld is bij belutsen. We hebben processen in gang gezet wat ik volgen helemaal net van Ocean kennen, maar wat wel op ons aankomt. Ik vraag me nou, hoe kunnen wij nou ooit in uw dagelijkse productiemodus, uw 24-uurs-economie die op het trok met deadlines en dingen die het al je maten, hoe kunnen wij dan even tussen de bedrijven toch de oplossingen bedenken voor de dingen die op ons aankomen? We did the best we could, moving forward like we thought we should. And though we were just a phase in the existence of the human race, we paved the road for you in many ways. This is your ancestor speaking, the relatives you know so well. Forgive us, I beg you, for sending you to hell. Dus ja, ik worstel hier helemaal. Ja. Hoe maakt dat nou? Nou ja, dat weet ik niet. Maar dat, nou ja, wat je al in het gesprek zei, dat weten, dat kan ik goed wezen. En waar wit, ja, komt er toch weer een spoor naar het lucht tevoorschijn. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see. Je hebt jezelf toch net heel goed met die dingen niet. Maar bedankt. Nou, dat is nog niet het moeilijkste. Dat is nog niet het moeilijkste. Maar bedankt voor het wachten. Dank je. De essays en podcasts van de complete gesprekken binnen te vinden op www.omroepfriesland.nl/Frieslanddoc.